Er is goed nieuws van Frank Valentino. Dinsdagnamiddag werden Frank en zijn vrouw Sandra de trotse ouders van een flinke zoon. Robin woog bij de geboorte 3 kilo 650 en was 51 centimeter lang. Het zijn drukke dagen voor het echtpaar Valentino. Vandaag stelde Brugse charmezanger Frank Valentino zijn nieuwste cd voor en gisteren werd hij vader van een dochter. Zijn cd heet Dat weet je en zijn dochter kreeg de naam Finne. Het is de 30ste single in de carrière van de zanger en Finne is zijn derde spruit. Moeder en dochter stellen het goed en Frank Valentino hoopt hetzelfde voor zijn nieuwste cd. 15 jaar geleden bracht Frank Valentino zijn eerste single uit. Zijn echte naam is Frankie Verrekas, een naam waar je als Vlaamse fan niet meteen voor plat gaat. De 39-jarige Bruggeling koos daarom voor de internationaal klinkende naam Frank Valentino. De Vlaamse artiest is heel wat drukte gewoon, maar deze week is wel bijzonder druk. De geboorte was goed en ook gepland, maar de single, wanneer die zou uitkomen, dat wisten we wel, maar meestal moet je toch een tijdje wachten vooraleer de tv-opnames gepland zijn en wanneer de radiopromoties echt gaan starten. Maar dat komt nu echt allemaal heel ons te gaan overvallen. De ster van Valentino kreeg vooral glans dankzij het programma Tien om te zien. Zijn 30ste single zou volgens Valentino wel eens een schot in de roos kunnen zijn. De meester van het lichte genre rekent daarvoor vooral op de originele tekst. Jij geeft mij die stille kracht die ik nooit heb gekend. Breek je dat nooit eens op? Altijd datzelfde gelutter van ik hou van jou? Wel, we hebben in deze plaat wel weer uiteraard een liedje dat gaat over de liefde. Maar we gaan niet zo meteen rijmen van kijk, de lucht is blauw en ik hou van jou en ik heb het nooit echt... weet je wel, nee, we hebben een liedje dat gaat over kijk, ik voel het voor je en jij bent alles wat ik wou. En dat moet je weten, vanaf de titel, dat weet je. De nieuwe single heeft voor Frank Valentino een bijzondere betekenis. Hij draagt het lied op aan zijn pas bevallen vrouw. Die zal het de komende week even zonder haar echtgenoot moeten stellen. Want dan draait de promotiecampagne voor de nieuwe cd op volle toeren. Maar met een fanclub van 1600 leden ziet het er naar uit dat het ook voor moeder en dochter nog drukke dagen zullen worden. En het is niet alleen bij trouw gebleven, dames en heren, want er werd ook aan het nageslacht gewerkt. En met succes, want gisteren is Frank papa geworden van een flinke dochter. En hoe heet ze? De baby heet Fenne. Het is het derde kindje van mezelf. Sandra en ik hebben er dus twee. En het is het eerste dochtertje. Twee zonen erbij, ons gezinnetje is nu wel compleet. Dus het is de laatste keer dat ik op die manier kan verrast worden. Een dikke proficiat alleszins.